iedere Snapchat, Twitter, LinkedIn, Facebook, Instagram, YouTube, alles. Oh, dag! Hallo vrolijke vrienden, leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video op mijn kanaal. Mijn naam is Peter Nout en hier achter mij staat Sander. En Sander is mijn steun en toeverlaat, mijn licht in het duister, mijn allesje. En die intro hebben we gehad. Wat gaan wij vandaag doen, Sander? Wij gaan lekker naar de Efteling, de winter Efteling. Ik moet hier even aan wennen. Kijk, helemaal warm van. Wat denk je ik? Ja, hoe voelt het dan met een celebrity te zijn? Vandaag gaan we naar de winter Efteling. Hartstikke gezellig. Ik ben er nog nooit geweest. Jij wel al eens? Ja. En hoe was het? Het was super gezellig. Ik ben echt benieuwd. Heel veel lichtjes? Heel veel lichtjes. Oh, ik hou ervan. Ik ook. Ik ga vandaag weer even vooruitlopen op de mode van 2020. Ik ben ja een trendsetter qua mode. Dus ik doe mijn nieuwste schoenen aan. What? Nee, oh, deze lopen zo lekker. En Efteling is gewoon veel lopen. Het is mooi als ik dadelijk 40 keer op een foto met iemand moet. Peter Nout! Dit is echt een tik voor mij in de winter. Ik doe lekker mijn sokken voor verwarmen op de verwarming. En als ik ze aandoe, heb ik meteen warme voetjes. Oh, zo lekker. Ik vlieg uit de bocht. We zijn in de Efteling. Kijk, lampjes, lampjes. Daarvoor zijn we hier, voor die lampjes. Ik wil nu al dat het donker wordt. Koud. Het is wel echt winter Efteling, hè? Maar het is droog, dus we mogen niet klagen. Trouwens, dit is eigenlijk onze eerste echte uitstapje buiten om het stappen en het uiteten, toch? Klopt. En een broodje Unox heb ik wel zin in. Kijk nou, wat hij is dicht. We moeten nog wachten. Vliegende Hollander dan maar. Kan. Op een nuchtere maag, denkt hij. We gingen net in de Vliegende Hollander, meteen nat. Oké. Welke gaat het snelste? Die waar ik in zit. Ik wil wel ergens achter erin zitten. Ze zeggen altijd dat je het achterste het snelste gaat van de achtbaan, maar dat is helemaal niet. Dat is gewoon, je hebt een langere val of zo. Oh, daar gaat hij. Wil je daar echt in? Zeker. Serieus? Zeker. Oh, dat gaat goed. Heb je ook de vrees? Ja. Oh, ik denk dat we daarboven bevriezen. We gaan er maar in. Alles voor de vlog. Heb ik tenminste nog mooi uitzicht in de vlog. Ik voelde iets, ik hoorde iets. Oei, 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 oei. Niet bewegen, niemand bewegen. Oh, Jesus Christ. Mensen zitten ook met de voeten te stampen. Ik word niet goed, ze allemaal niet bewegen. Oh, dat is hoog. Ga jij dat uit, zeg maar, filmen? Ik kan hier niet ontspannen. Bij ieder knapje denk ik ook, daar gaan we. Bij ieder geluid weet ik er allemaal. Welkom in mijn huis. Ik heb de kerstboom al opgezet. Oh, dit is gezellig. Oh, kijk wat tof. Kan je schaatsen? Ja, tuurlijk. Ja, jij kan dat niet, hè? Dat denk ik dat het uitkomt. Je lievelingsattractie. Jij wilt daar zo graag in. Ja, met mij, in de wachten. punt. Ik kan niet wachten. Jij hebt er echt een hekel aan, hè? Nogal, ja. En waarom? Ja, ik weet niet. Ik vind het gewoon niet fijn. Oh, kijk.
hou hier zo van, hè. Dat vuurtje en alles. Lekker, hè? Eindelijk een broodje Unox. Ga ik een foto maken? Yep. Waar komen jullie vandaan? Bij Tilburg in de buurt. Oh. Achter zit mijn moeder. Die Symbolica zijn we zojuist in geweest. Ik was nu een andere route. Ik wil vandaag eigenlijk alle 3 de routes doen. Maar hij is mooi, hè? Dat is echt mooi. Wauw, echt super gaaf. Lekkere frietjes hebben we gehaald. Boah, we zijn helemaal verkleumd. Het was echt heel leuk, heel gezellig. Zeker. Heel veel mooie lichtjes. We zijn echt in heel veel attracties geweest. Maar ik heb het zo koud. Het was echt de hele dag met 2 graden. En honger. En honger. Heel veel honger. Oh, dus we gaan lekker frietjes eten en de vlog afsluiten. Bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer. Vergeet vooral niet te abonneren en een duimpje omhoog te doen. En binnenkort, wat gaan we doen? Wat gaan we binnenkort opzetten? De kerstboom. En we gaan jullie helemaal meenemen in ons leven. Wat vind je daarvan? Gezellig. Ja toch? Leuk. Doei! Doei.